geen stook, hè? Nee. Dus dit is alleen voor te vergaderen? Ja. Wat leuk. Ja, oké. Een eigen station, Ja, zo. min of meer. Allemaal eigens gemaakt. Hé, maar dat is dus de modelspoorvereniging. Juist. En die heeft ook een naam. Ja, de Maaslijn. De Maaslijn. Hallo. Wie gewoon even naar de... Ja, is dit goed? Ja, nee, ik Ze vind komen Ja. even een graadje, dat mag wel, hè? Even alleen maar voor gaan. Graatje? Ja, je weet het niet. Graatje. Ja. Graatje. Want als ze durven model bouwen eerst, dan is ze durven... Graatje. Goedemiddag. Kijk, dit is model bouwen. Goedemiddag. En daar is Graatje. Goedemiddag. Zie je hier Graatje? Ja, dat is graadje. Ja. En dat is ook graadje. Ah, één. Want dat is het meest De meeste vaardige lid van de... Dat is de echte Gannepenaar, die moet je eigenlijk hebben, hè? Dat is de hardleider. Ja. Dat is de harde kern van de... Ik zag hem gisteren over op televisie. Ik denk, dat moeten we een keer proberen. Ah, je ziet het hoor. Je ziet het. Ja, is dat? Nog eens even een handje geven. Eén. Ja, één. Ja, Ja. ik moet je hem al bij een keer terug hebben. Wat ziet je dan doen? Je kent wat die of niet? Voorhoevenpark. Het wat voor park? Voorhoevenpark in Gannep. Nooit gehoord. Minister Voorhoeven heeft hij gebouwd. Joris. Ja, je stond op 20 van. Ik heb achter minister Voorhoeven nooit een mensenleer gezocht. Maar Nee. hij heeft dus 20 huis gebouwd. Ja, in 100 jaar terug. Oh nee, ik Ja. dacht de Joris Voorhoeven. Nee, dat was directeur van de Zuidoost, van de spoor. Oh, en er woonden dus ook werknemers van het Ja, spoor. alle personeel, ja. Hier woonden de arbeiders in en er stonden er anderen, die waren groter dan het betere personeel in. Kijk. Er gaan op verschillende plaatsen giet nou de vlag uit omdat er regen valt. En hoeveel mag je erop? 15. En waarom niet alle 20? Nee, dat is een andere wijk. Dit is een wijk op het Voorhoevenpark. En dat zijn allemaal dezelfde. Maar ik heb er al meer gemaakt, want die staan overal in de huizen. Maar dan mag je er 15 van. Ja, Is en dat- dat werd dan een hele wijk. werd dat. Dat kunt heet stom. Nee, in Gannep in de kenniskeuken, in de bibliotheek. Ja, vertel even voor de mensen die niet bekend zijn in Gannep. De bibliotheek in Gannep, bij het stadhuis. Ja, is dat niet in de... Ja, in de kelder van de bibliotheek. Ja, en er stond dus De meerdere... markt van Gannep staat erin en het hele oude spoor van Gannep. 15 meter lang. Die staat er al 2 jaar, blieft nog 3 jaar staan. Dus er zitten wat urkes in. Ja, heel veel. Maar dat heb je met de rest van de dingen ook gemaakt? Of heb je... Nee, dat plan van Gannep hebben we met een man of 10 gemaakt. We hebben 10 jaar aan gebouwd. En dat heb ik geschonken aan de kenniskeuken. Dan blijft het behouden voor de mensen in Gannep. Dus dat heb je geschonken? Ja, met een man of 15. Oké, dus ook geen vergoeding voor de materialen of wat dan Nee, ook? nee. Ja, er is een klein bedrag betaald voor in de pot. Maar de markt van Gannep, die staat in miniatuur ook in de kenniskeuken. En die is wel alleen van mij. Maar dat is dit duidelijk. Maar dan wordt er door de meneer Ja. wordt er enorm, je werd enorm opgehemeld. Ja. Is dat terecht? Ja, en postuur te zien wel. Kom eens bezig. Dat is een zware delegatie van de modelspoorvereniging. Ja. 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 Maar Kan heel goed lullen. ja, die indruk had ik al. Je ziet de officiële woordvoerder van de... Nee, helemaal Nee? niet. Oh. Nee, helemaal niet. Nee, maar... Je doet alleen een beetje meer prutsen, hè? Een beetje baan bouwen, hè? En die de puk te schilderen. Wordt dit iets... wat wordt dit nou? Dit wordt een Nijmedelbaan. Maar is het een bestond spoor? Nee, we maken dit naar voorbeeld uit het buitenland. En je kunt ook precies zien, daar zijn we dus bezig met een ravijn te maken. Er moet water in komen.
Je moet je voorstellen dat hier een hele achterwand onder komt. Ja, en als je kijkt wat er aan stroom onder zit, elektriciteit, dat is allemaal met computer gestuurd. Hè? Tegenwoordig wel, hè? Allemaal is, ja, bijna niet leuk meer zou ik zeggen. Zoveel. Maar dat is met de echte Gennepse huizenbouwer. Ja, dat is onze oude melkboer natuurlijk, hè, Graat. Oh, je ziet er al de melkboeren. Dus, die kennen ze allemaal, joh. Ja. Dus- Dus ik ook wel de schuld van. Ja. Heb je dat een beetje bijgehouden? Hoeveel kinderen van Ouder en Gennep rondzwerven? Ik ben zelf, ik weet het niet. Op een gegeven moment raak ze de tel kwijt, hè? Ja, als ja, ja, melkboer. dat weet ik niet meer. ja. Ja, ik kreeg er gewoon de schuld van, dus ik kan er ook tegen. Hey, maar hoe leuk was dat in ook een tijd, een melkboer te Heel zien? mooi, heel mooi. Want tegenwoordig moesten ze met een vergrootglas suiker, hè? Ja, is met niet zo'n meer, kerk. dat is afgelopen. Oh, er zijn er Ja. nog een paar. Ja, iets, maar ook steeds minder. Dat is ook die winkelwagens is ook afgenomen. Ja. Ik was een collega bij Jan Linders. De oude Jan Linders. Ja, hier in Gannep. Is dat ook zo begonnen dan? Ja, met de Goliath. Mijn vader had een eerste Goliath in Gannep met het letter P nog voor Limburg. En toen kwam ik bij een vrouw en toen zei hij tegen die vrouw, God, heb je de Goliath al gezien? Dat was die vrouw toen zei. Dus je ene knoop los durft te maken. Toen nam de knopen in de gulp. De knoop en de gulp. Nou, de rest Ja, lukt ja, niet. ja, ja. Ja. Nou, ja. Ja. Ja, dat was een heel mooi item, ja. Hé, maar dus het hij voor hetzelfde geld. Hij er nog een supermarktketen geweest met Graatje. Ja. Wie heb je van achteren? Nee, Oh ja, Graatje nee. nee. Ja. Nee, met puntjes. Hoe lang heb je het gedaan? Ja, Wanneer- tot 6,87. En Ik- toen? Toen zie ik, ja, ik gestopt. Dus eigenlijk in het ziekenhuis gelegen een jaar, tekenbeet. En toen ben ik nog bij Cobergo geweest, in Arnhem. Die grote zuivelfabriek, die is toen opgeheven. En toen ben ik nog 20 jaar op de school geweest in Ottersum. Als leraar? Nee, gewoon ja, van alles doen, conciërge eigenlijk. Lijkt me ook leuk. Heel leuk. Dan ben ik nog 's maandags. Dus op de school kom je nog altijd? Ja, iedere maandag. En wat doet je door dan? Klusjes? Ja, buksjes maken, kopieerwerk heel veel, en buksjes maken en kwads verkopen. Hè. Ja, want je Ja, zegt en wel- iedereen kent minder, Ja, want Ja. je zegt wel van dat dit een grote broodbaas is, maar ja, als melkboer, want dan kunnen lullen. dan moet het ook kunnen Ja. lullen, ja. Maar hij kan het beter. Maar dat is dus niet toevallig dat je uiteindelijk op die school terecht ziet gekomen, want dan ben je ook de hele dag dus Ja, met dat is mensen ook weer bezig, hè? de directeur, dat deed je ook met treintjes en dan kwam dat eigenlijk door Oh, dat was de ja, vermengende en hij zei factor. kom eens bij ons kijken, dan ben ik toen heen gegaan en dan zie ik er ook niet meer weggekomen. 20 jaar. In En ja, eigenlijk nog 2000 was dat, ja. Heb je de school ook al nog gebouwd, op schaal? Nee, de school niet. Hier onder de haas wel, dit gebouw. Staat op het kantoor. Zou je toch ook een mooi cadeautje zien voor de school, of Ja. niet? Als je die... Ja, het zijn allemaal mooie cadeautjes. Van niks gaat de zon op, hè? Ja, ook dat, ja. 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 Oh ja, het ravijn. Doe ik binnen zelf. Maar ik wil toch nu even het ravijn zien. Ravijn van Jan. Is dit Jan? Dit is Jan. Dat is Jan. Het ravijn. Ja. Maar daar komt straks echt water in? Nee, Nee. nee, nee, dat wordt een knoeiboer. Nee, dat wordt met kunsthaas gedaan. Oké. En ook hier zit weer elektronica in? Ja, ja dat is nog in opbouw, maar er hangt nog het een en het ander. Wat nu nog los hangt, dat moet allemaal achtergebouwd worden. Ik zou bijna zeggen jongelui, maar... ja, het model bouwen. Is het een uitstervend... Ja, we hebben veel allemaal griezen hier. Ja, maar We zoeken nog leden, ja. Ja, die interesse hebben. 2-3 leden kunnen we wel bij gebruiken. Ja. Leeftijd maakt niet uit. Actief, hè? Maar precies zoals wij zijn. En mogen het 60-plussers. ook dames zijn? Ja, graag.
Ja. Het mooie dames zijn al helemaal. Ik weet dat dat in de gebeurt tijd van MT, hoe heet het, MeToo, hoeft niet gezegd maar worden, maar nee, maar dames kunnen ook heel goed model bouwen. Ja. Hans weet dat. Hans weet dat. Ad? Ad? Hans. Wat? Hans? Wie Hans? Ad? Wie? Waar? Hans. Ja. Hans? Waarom zeggen jullie Ad dan? We hebben er 3 van. Je hebt niet goed Hansen. Oh, sorry. Hans. Hans. We hebben 3 Hansen, dus je kunt kiezen. Ah, Er zijn er maar 2 hier op dit moment. oké. Ja. En ik sta precies tussen 2 Hansen. Dat klopt, Ja, precies. dat klopt. Dat is gevaarlijk. Ja. Ja, maar hebben allebei de Hansen die er nu zijn dan ervaring met modelbouwerinnetjes? Ja. Ja. Ja, nee. Hans? Bouwen. Ja, ik bouw veel thuis. Ik heb een eigen baan natuurlijk. En hier dan dit werk hier. Ja. Ja, maar je hebt geen fysieke ervaringen met modelbouwende dames. Nee, nog niet. Waarom zeggen jullie dan dat dames goede modelbouwers zijn? Nou, dat zien wij op beurzen. Ah, We gaan regelmatig naar beurzen. dus ze zijn er wel. Ja hoor. Ja, dat wel. We staan ook in Zuid-Limburg, in Vermont, in Genk, in Duitsland. Jan? Er zijn een stel beurzen die wij op jaarbasis bezoeken. Zelfs dit jaar nog in Noorwegen. Kijk, Zo goed ga je dan naartoe. Spoorweg museum in Noorwegen. Maar ga ik je niet. Nee. Je spreekt in Noors. we hebben een Vlaams Vlaamsbaan. bier. En dat is echt daar gemaakt met foto's van die omgeving, precies op schaal. En op uitnodiging gaan dus leden van ons daar naartoe Ja. om die baan daar tentoon te stellen. Via Schiphol met een vliegtuig. Kijk, En dan giet die baan mee. Ja. Ja, die- anders kunnen we moeilijk laten zien. In het gangpad of zo? Of, Nee, We hebben een verhuiswagen. Of dus geen goed met een vliegtuig en de baan giet met een vrachtwagen? Ja. Is dat dan ook is dat ook een klein vrachtwagentje dan? Nee, Of, een Nee, bagwagen. daar staat het in staan. Oh, Al die kisten, dat is oké. dat hoort bij de Noorse baan. En Maar door, ja, het staat er aan de zijkant staat het op, joh. Ja, kijk. en door zijn nog 10 wonen erachter. Kisten. Dus, en dan stond je in Noorwegen, stond je door op die beurs, stond je door trots te zien. Ja. En die Nooren die... We zijn ook trots dat ze zo'n mooi land hebben. Spoorweg museum in Zandland. Open.